Verrotte houtwerk, skimmel en minpleisterwerk. De bewoners hadden er geen hanocht van. Als je er lang nijbouwwenten in de Hoedemakerspolder steenmatten. Wat ben nog altijd vertut deze wennings. Je kan niks opbouwen hier. En ze wint maar de hele dag. Je kan geen hobbykamer boven haar. Je kan er niks. Je kan helemaal niks. En alles zit vol vocht en weer. En het is allemaal stinkerij. Het is wel neder hier. Dat is keer waar van Blin Hinder kent wel zien. Ja, het is verrotten. Ja. Al goed 15 jaar bent er plan om de wieken opknapbeurten aan. Het idee om nijbouwdel te zetten is nog van de baan. De woningbouwvereniging had besloten om het achterstallig onderhoud aan te pakken. Zoals je goed zien kennen is hier jaren niks aan gebeurd. Het voegwerk is hartstikke slecht. Het schilderwerk, het houtwerk is heel slecht. Heel veel rotterij. De voordeur is al helemaal keel. Volle rotterij al aan de onderkant. Aan de bovenkant al je grote gaten en siergaten erin. Dus dat zullen we nu in september beginnen we hiermee om dit al te herstellen. En waarom moesten de bewoners hier nou zo lang op wachten? Ja, dat had met planvorming te maken. En natuurlijk voor planvorming heb je geld nodig. Ja, dat is een combinatie die je binnen doen. De eerste fase van het nieuwe plan moet in 2015 echt klaar wezen. Daarna zal de huizen beter geïsoleerd worden. En de binnenkant van de woning krijgt een metamorfose. Is het plan helemaal klaar? Nee, een pad van de woning zal uiteindelijk gesloopt worden en vervangen door nijbouw. Maar of dat alles binnen 10 jaar slaagt? Als je nooit 10 jaar weer omzeggen, dan kon er nog heel vol en nu kan er al volle minder. Dus wij zijn de eerste draai hier en dan willen wij het plan 100% concretiseren. Dus is er nou, we knappen de boel op. Leeuwen jou het? Nou, ik geloof er niks van. Nee.